Vanavond gaan er 3 ballonnen de lucht in. En wat is de reden dat die alle 3 tegelijk de lucht in gaan? Nou, we openen altijd ons ballonnenseizoen, mede dankzij Hatsito, hier in het Heraclesstadion. En dan is het heel erg leuk om een groepje kinderen bij elkaar te hebben. Met die 3 ballonnen kunnen we 8 zieke kinderen en een begeleider meenemen. En dat is het gewoon gezellig. Dat is leuk om met 8 kinderen weg te gaan in plaats van 1 ballonnetje waar er dan 4 in kunnen of 2 in kunnen. Dus dat is de reden waarom we hier weggaan. En jullie hebben een specifieke groep kinderen uitgezocht? De kinderen krijgen we vanuit de ziekenhuizen. Hebben we om gevraagd om kinderen uit te nodigen. Maar ook kinderen die van klanten van Hatsito komen. Hatsito die zit overal en die krijgen ook kinderen aangeboden. Nou leggen we die lijsten naast elkaar. En ja, soms zitten de dubbelingen in, maar die kunnen we er dan uitfilteren. En zo proberen we toch op jaarbasis 40, 50 zieke kinderen een plezier te doen met een ballonvaart of meenemen in een vliegtuigje. Dat doen we ook. Ja, nou, kijk, je kunt zieke kinderen kun je geld geven. Je kunt ze ook een keer uit hun ellende halen, want er is best veel ellende en veel ziekte. Zet ze met een vriendje of vriendinnetje of met pa, ma, opa, oma, met 1 persoon mogen ze meenemen. Zet ze in een ballonnetje en ze hebben een avond van hun leven. Ze hebben een avontuur beleefd waar ze nog jaren over napraten. In 2010, geloof ik, hebben we een eigen ballon aan kunnen schaffen met 3 stichtingen. En dat is nou onze eigen ballon. Daar staat ook ons logo op van Beautiful Ballooning. En daar varen we dus altijd mee. Die gaan elke keer mee. Nou goed, heel veel contact gehad met Emiel Achterberg van Achterberg Ballooning. En toen in contact gekomen met Hatsito. En Hatsito die helpt ons geweldig mee. Die gaan met hun eigen ballon elke keer mee. Dus ik ben er heel blij mee. Zo hebben jullie een heleboel ballonnen. Zeg bedankt voor dit interview. Heel graag gedaan. We gaan vanavond met 3 ballonnen omhoog. En ik vaar de ballon van de stichting Onze Ballon, waar Beautiful Ballooning ook op staat. En wij gaan vanavond een heleboel kindjes blij maken. Ja, je noemt jezelf piloot en toch ga je varen. Hoe komt die combinatie? Kan je daar iets over vertellen? Nou, dat is wel een goede vraag, want dat heb ik niet verzonnen. Maar schipper in de lucht is natuurlijk ook een beetje raar. Dus je bent wel een piloot en een ballon is een luchtvaartuig, om het zo maar te zeggen. Dus dat is denk ik de combinatie piloot met een luchtvaartuig. En wij drijven met de wind mee en daarom heet het varen. En waarom ben jij zo'n piloot geworden? Wat bracht jou daartoe? Wow, dat is wel heel lang geleden. Ik denk een jaar of 30, 32 geleden werd ik gevraagd in een ballonteam voor een bedrijf. Die hadden een ballon aangeschaft ter promotie van hun bedrijf. En die wilden een leuk meidenteam eromheen hebben. En die hebben mij toen gevraagd in het team. En toen ben ik als crew meegegaan. En na een aantal jaren heb ik gedacht, nou weet je, ik ga zelf mijn brevet halen. En toen heb ik de opleiding gedaan en ben ballonpiloot geworden. En sinds 26 jaar heb ik een eigen bedrijfje en vaar ik hete luchtballon. En ook dus voor Beautiful Ballooning? Ja, ook voor Beautiful Ballooning en Onze Ballon. En al jarenlang. En het zijn geweldige vaarten. Ze zijn heel erg leuk. Dus de stichting Onze Ballon is weer iets anders als Beautiful Ballooning? Nou, de stichting Onze Ballon is ontstaan uit een paar stichtingen die hetzelfde doel hadden. Ernstig zieke kinderen blij maken, iets moois laten beleven. En daar is die stichting Onze Ballon door ontstaan, zeg maar. En daar is een ballon mee aangeschaft door met verschillende stichtingen samen te werken. En ja, allemaal hetzelfde doel te hebben. Heel erg bedankt voor dit interview en ik hoop dat je een hele fijne vlucht hebt. Ja, graag gedaan en het zal een hele mooie vaart worden.